Enercon is een bedrijf wat grootverbruikers in de voeding, metaal, chemie en logistiek helpt om energie te besparen en energie op te wekken. Dat doen we op een unieke manier. We sporen eerst de business case op, dus de opportuniteit bij het bedrijf. We analyseren de technische haalbaarheid en de economische haalbaarheid. Vanuit daar maken we een ontwerp op, we maken een bestek, zoeken de juiste partij daarbij. Dat kan een leverancier zijn, een installateur of een grote contractor. En daarna doen we de projectbegeleiding. Wat je ziet is bij bedrijven dat energie van iedereen is en eigenlijk ook van niemand. Er is niet echt een eindverantwoordelijke binnen het bedrijf. Het zit bij inkoop, het zit bij operatie, het zit bij financiën. En eigenlijk is er geen eindverantwoordelijke binnen het bedrijf. En wat wij dus doen is inderdaad die mogelijkheden die er zijn ook op de kaart te zetten en proberen het draagvlak binnen het bedrijf te organiseren. En dat er gezamenlijk als bedrijf gewerkt wordt aan de energiebesparing. Ja, een belangrijke klant van ons is Heinz in Elst. En daar zag je dus dat ze geen focus hadden op energie. Wat wij hebben gedaan in 3 jaar tijd is inzicht gegeven in waar de mogelijkheden allemaal zaten. En ook gezorgd dus dat we zaten intern, dat we die projecten 1 voor 1 hebben uitgevoerd. En op die manier besparen we 10% per jaar op de energierekening. En die energierekening was ongeveer 2 miljoen euro. Dus dat is 200.000 euro per jaar die ze ieder jaar dus besparen. Ja, bijvoorbeeld bij Heinz had je 4 compressoren. En die waren niet met elkaar geregeld. Dus er is een bepaalde vraag. En eerst gaat de eerste aan, zeg maar, en op mijn volg zeg maar, wordt de tweede erbij gezet en de derde en de vierde. Je kan dat met slimme regelingen kan je dat veel makkelijker zeg maar, sturen. En dat je ook minder vermogen van de eerste vraagt. Zeg maar. Dus dat je het veel gelijkmatiger verdeelt over de 4 compressoren. We hebben zelf in 2016 zijn we begonnen met een ontwikkeling zon aan de A50, Zonnepark Apeldoorn. Dit is nog op zich een klein park. Ik dacht in 2016 dat het een van de grotere parken zou worden. Dus 4 megawatt, iets van 11.000 panelen. Je ziet dus nu dat we parken hebben van 50 megawatt of 100 megawatt in Groningen. Wij hebben heel veel zelf zon op daken gedaan en nog steeds. Ik vind dat de meest logische toepassing. Opwekken daar waar je het ook verbruikt. Het maken van groene waterstof heeft nu heel veel focus. En dat kan natuurlijk, hè. Groene waterstof wordt dan gemaakt bijvoorbeeld uit zon of wind. Dus op die manier kom je van een stuk, ja, misschien wel overschot. Op het moment dat je te veel wind of veel zon hebt, kan je dat natuurlijk dan omzetten in waterstof als opslag. En toepassen, ik denk met name in de mobiliteit op dit moment.